Nou, mijn collega die er hier onderwijs, die uit in het strieterrein heen. En toen kwam hij die hintje voor de auto. Een trekker rond tafel moet uitstappen, ging die weer voor de auto zitten. Toen had hij maar in de kofferbak dingen. Om, nou ja, net zo los bedieken rond te rennen. Nou, hij dacht, dan moeten we maar naar de werkplaats. En wij dachten, ja, wat moeten we met die hen? Nou, wij elke keer maar naar buiten daar, maar hij woont net mooi. Hij woont bij binnenblouwen. Nou, dan moeten we een sekje voer hellen. Heel we om en om een sekje voer. Nou, zo ben we toen die heen komen. Dat je maar nou een hint tussen de grijfstieren en omstappen. Ja, en de klanten vinden het fantastisch. Had er niet tussen al namen? Ja, Karel. En is dat wel vertrouwd hier aan Karel? Want je reed direct met de heftruck om. Ja, dat denken we wel goed om. Ja, dat is wel vertrouwd. Dus zoals wij, we denken goed om het beestje, want dat is een sneu dat idee gaat. En die mooie gewoon blauw, de baas vindt het wel prima? Ja, die vindt het hartstikke mooi, want die zei in het begin, oh, we moeten een hinnenhak. En we dachten, nee, dat hoef ik niet. We kunnen ik wel als in de werkplaats hebben, dat is ook wel leuk. Ja, ja, hij kroept overal heen, dus we bij elkaar staan te praten of koffie drinken. Dan kroept hij gewoon naar staat. Als we in pauze zitten, maar hij moet niet in het schaflokaal komen. Dan gaat hij voor de rutten staan. Dan fladdert hij soms de rutten op. Hij wil er graag in. Nou ja, dat mag nou eenmaal niet. Hoe ga je hem dit nou uit je kleed binnen mijn werkje? Nou, als een fjouwer dat de muziek het gaat, dan gaat hij schopt je langzaam omheen. En dan gaat hij boven op die reële stelling zitten, op het balkje. En dat doet hij de hele nacht. Hij blijft gewoon stilzetten, bij werk komen je maar, er lachten er een radio en dan heeft hij gewoon weer rustig naar beneden. En dan krijgt hij weer voor. Dan is hij beneden weer. Is er niet verstonden? Nee. Ik ben het niet eens met de PVV. En dus hangt sinds dat de nieuwe regering aangetreden is de vlag half stok. En dat bloot zo omdat er een nieuwe regering is? Ja. Maar mensen reageren denk ik wel in de zin van dat ze denken dat er een idee is. Ja, of de hond dood, dat heb ik ook wel gehoord. En dan komen ze vragen van wat is er aan de hand, of soms niet, dan rijden ze door. Maar soms vragen ze wel en dan leg ik uit waarom het is. En dat is de bedoeling ervan? Ja, ik ben niet iemand van het grote protest. Maar zo in het klein wil ik wel laten zien dat ik het er niet mee eens ben. En dat leg ik uit aan mensen die hier langskomen, de postbode of de aannemer, familie en bekenden. En we zijn even welkom vanwege die vlaggen heel stok hier. Ja? Is je wel eens opvallen? Ja, dat gaat wel eens opvallen, maar ik heb net bedoelen wat er van weer net. Nee? Nee. Weet je het nog net? Nee, geen idee. De vlag hangt half stok, omdat ik het niet eens ben met de regering die we hebben. Dus hij hangt, vanaf dat de regering aangetreden is, hangt hij half stok. En hij gaat vol de top als hij, als de regering weg is. En, elke avond haal ik hem binnen, elke ochtend hang ik hem weer uit. En waarvan de regering en van Wilders? Ja, in verband met Wilders, ja. Okay. Ik vind dat een gedeelte van de Nederlandse bevolking op die manier, of door Wilders zo weggezet wordt, dat het echt veel kwaad doet. Ja. En ik vind dat niet kan. De vlag half stok, dat had tot nu toe voor mij heel veel te maken met wat er op 4 mei herdacht wordt. En dat heeft heel veel te maken met vrijheid en op welke manier dat tot stand gekomen is in Nederland. Maar ook de bezetting die daarvoor zat en de manier waarop mensen toen ook weggezet zijn in onze Nederlandse maatschappij. En ik merk dat ik, als ik het over de PVV heb, het heel moeilijk vind om niet woorden als fascistisch of nationaal-socialistisch in de mond te nemen. Maar dat bij mij de vlag half stok hangt, heeft daar wel mee te maken. Nou ben je hier in het boetengebied bij Nijengeer.
daar komen net volle allochtonen voor. Dus hij hoort jeugd van spreken. Nou ja, ik zie hier inderdaad geen gekleurde mensen, dat klopt. Maar ik heb jaren in Rotterdam gewoond, ik heb in Delft gewoond en dat is natuurlijk een hele grote multiculturele samenleving. En ik heb daar hele goede dingen zien gebeuren. Waar mensen gewoon met plezier samenleven in een multiculturele samenleving. En daar gebeuren prachtige dingen. En ik hoop dat het wat helpt. Ja, ik hoop het ook, ja. Ja, nou, ik ben natuurlijk alleen, dus Ja. ik verwacht er niet heel veel van. Nee, maar ja, als je niks doet, doe je ook niks. Hè? Nou, precies. Het geeft me wel een goed gevoel dat ik, Ja. dat ik in ieder geval wat kan doen. Ja, dan weet ik in ieder geval waarom je houdt stok. Ja, precies. Dat hebben we als gedacht, denk ik, ja. Nou, er zijn wel mensen die denken van, is de hond dood of zo? Of Ja. is er iemand overleden? Maar goed, dan houdt je die maanden half stok natuurlijk. Ja, maar we moeten ook een bord bij. Waarom? Want, hè? Ja, dat zou ik nog kunnen doen, maar ja, zo ben ik niet.